Hier liggen mijn roots. Dit is mijn wereld. Deze grond. Boerderij. Ik ben Erik Thiele, derde generatie Thiele. De afgelopen 100 jaar heeft iedere generatie een bedrijf gebouwd. Steeds anders. Gemengd bedrijf, legbatterij, volière. Eén ding verandert nooit. De passie voor de kippen. Mijn vader zei altijd, als je goed bent voor de dames, komt de rest vanzelf. En zo is het. Tot een paar jaar terug begon ik opnieuw te dromen. Een boerderij waar de kippen loslopen, net als bij oma, maar dan met de allernieuwste technieken. Een boerderij met hart voor kip, mens, milieu en omgeving. Ik sprak met vrienden, familie en partners uit de keten. En ja, ook met de dierenbescherming. De meesten reageerden met verbazing. Stuk voor stuk waren ze geïnteresseerd. Ze wilden graag meedoen. Mijn droom werd onze droom. Op Lammerdineshoeve werken met alle medewerkers en partners aan de toekomst van vandaag.